pietje. Piep, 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 pietje. Sinterklaasje. Piep, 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 pietje. Sinterklaasje. De Sint is in het land, samen met de Pieten. Pepernoten overal, tijd om te genieten. De Pieten zijn de bom, dat zul je vast wel weten. Maar de Sint mag je niet vergeten. We roepen Sinterklaasje, met zijn grote lange baard. Sinterklaasje, zit altijd op zijn witte paard. Sinterklaasje, en heeft een mega gave staf. Het is Sinterklaasje. We roepen naar de Sint, hey. We roepen naar de Sint, hey. We roepen hard, hard naar de Sint, hey. De Pieten zijn erbij, hey. Lijkt dat zijn wij, hey. Dit is de move voor jou en mij. Nós temos outro Piet, Piet nobo. Ahora nós se llama Bombinina e Piet Ritmo. Aplauso para Piet Ritmo. Um aplauso para Piet Ritmo! Piet Ritmo. Llama bom tarde na televidente na casa e também no público presente. Bom tarde na tur televidente na casa. Bom tarde Muchanang. Bom tarde Mamanang. Nós está com tata nang kirato. Piet Ritmo. Sabi ko hopi animo kiko nos espera ku Muchanang de beasi com do grupo. Ave tur costa nos kunangkia nos está hasi ave. Ora mi dal mi ritmo bosta bisa brr, okay? Bosta klar? Mam, entende? Ei, Se Ota. você quer dar dor assim, não se vira dor, que vem. Brr, brr. Aplauso para Piet Ritmo. Sinterklaasje, Sinterklaasje, en heeft een mega gave staf. Het is Sinterklaasje. We roepen naar de Sint, hey. We roepen naar de Sint, hey. We roepen hard, hard naar de Sint, hey. De Pieten zijn erbij, hey. Lijkt dat zijn wij, hey. Dit is de move voor jou en mij. Dit is de Pieten Sinterklaas move. Pieten Sinterklaas move. De Pieten Sinterklaas move. Wij zijn te gek, oh yeah. Wij zijn te gek. Wij zijn te gek, oh yeah. Wij zijn te wij. En op 16 december